sfeer van de eerste en we veel roepen. Door wij zien we dit soort verhoren te brengen. En het veld wordt er nog in de kop. We gaan even het gebeuren. En het zal even schensen om mee te vullen voor de nieuwsbrieven zijn. En allemaal goed te spreken. Geen astronauten regelen, een sleutel in de hand. 21 maart, 21 verhangen in de handstrein. Sorry dat je naar het grootste, sorry dat je naar het stootste. En veel dingen beter en de kansen zetten door Europese boer. Maar wat is alles wat ik zeg, en met de liefste was die klaar. Als ze zegt, geen tijd hebt, een busrikske, een spannende parabit. Als kind wil ik steeds op mezelf uitgaan. Wij zijn Italië die bus, lijn, 11. En dan wil ik even als excuses aangeven voor alle confetti wat er tot nu toe wordt gegooid. Sommigen hebben het glaas gekregen, dat is niet onze bedoeling. Sorry daarvoor. Dus allemaal even het glaas, de hand op het glaas. Want we kunnen nog veel meer confetti als we gaan beginnen. Dus de hand op het glaas, we gaan weer beginnen. Ja, hier komt direct een opmerking. Onze vlag heeft op de kop, dat is bewust. Want de wereldschap zijn mensen zagen op de kop en over onze vlag. En we gaan nu weer opnemen.